Oh, sorry TC. Waar zit nou bij de plein? En nou Brons krijgt het al heel goed door deze vierde wedstrijd. Ja, mooi. En Mark had die maatje. Mooi hoor. Als die hier even op denken, op daarom denken, zou dat een volgende sprong eventueel beter gaat. Thomas Helmholt, die bezit nou daar op de gruntscore zit ik heel goed in die polstok in. Andere gruntscore. Kom maar. Hey! Ah, mooi hè. Mooi. En op de gruntscore shoppen we dan Owen Galema zit door in die polstok en bitter aan de gruntscore. Vind ik in ieder geval mooie rustig naar de onderkant. Ja, mooi. Dat is best. Niet